Alle 6 advocaten eerst je vrijspraak. Ze vinden dat haar cliënten net verantwoordelijk binnen voor de deer van Redma Smedema, vliegen april. De 16-jarige burger verstoor na een vjochterij in Club Q. Er waren normaal 20 incidenten in de disco. Ook de jongen die daarbij belutsen waren, hier een vervolgen worden matten. Het Openbaar Ministerie heeft in deze zaak gelijke gevallen niet gelijk behandeld en een willekeurig beleid gevoerd door wel te vervolgen en onder meer de hiervoor genoemde personen niet. Terwijl de handelingen van deze personen minstens evenzeer strafwaardig zijn in vergelijking tot de eventuele gedragingen van Nevens Tjoegen zou Redma Smedema zijn dat hij toch een Westereender slijn wie. Dan is het nu weer dat justitie wel een vriendenclub van Dan Woord vervolgt en net de groep uit de Westereen, zei advocaat Paul. Let wel, en dat vind ik van groot belang, met deze opmerkingen wil deze advocaat deze verdediging geenszins aangeven dat wettig overtuigd kan worden bewezen dat deze mensen het hebben gedaan. Of dat deze groep zwaargesteinde verantwoordelijk is. Wel wekt het bevreemding bij de verdediging dat er zo weinig onderzoek is gedaan naar die groep. Verleden weken waar 3 jaar eerst in de Damwoordster die nevens justitie de fatale klap aan joen had en dus de haat vertochten is. Zelf ontkent hij en zei de Damwoordster dat hij onder druk zetten is door de recherche. De politie heeft hem 8 keer gehoord, vaak op een zeer kritische en vasthoudende manier. De cliënt verklaart hierover dat hij het gevoel krijgt dat de politie hem dingen wil laten zeggen die hij niet heeft gedaan. Een van de verhorende rechercheurs vraagt op een gegeven moment: in hoeverre is het te verenigen met je geloof als je niet de waarheid zou spreken? Uit 2 weken docht de rechtbank uitspraak.